Hallo mense. Ons gaan gou 'n lekker konkoksie maak vandag. Ooh, papa slaap papa nog. 'n bietjie van daai. En nee, kan dit? 'n bietjie van dat. En 'n bietjie van die. Dan gaan hy lekker. En een roos omgaan. En een beetje geeligheid. Ja. Oeh. Wow. Nog een beetje nieuws. And there you go. Ik is daar van je kos gemaakt. Hoe kan je mij van korten zijn van fuck? Kinderen is bezig om te vrek. Wat zijn we doen? Die kos, ik heb zo lekker jouw kos gegeten. Hoe kom je kos niet uit? Iedereen aan de mensen een vriend en een vriend van hoe komt zij op mijn kot? Ja, dat was ik al, maar ik kan wash me. Wat zijn we fuck? Nee, fuck you! Saya mesti ada pergi kita bukan sama tu kau semua mau lah kakek ni air dia kan dia beken kau mau kan? Ik zal je moesten je oplachen maak met skoon. Oké mensen, baie van julle. Vra ons vir ons om 'n bathroom tour te doen. So vandag is julle gelukkige dag. Ek gaan vir julle ons badkamer wys en waar's alles gekoop het. So eerstens wil ek vir julle wys, ons badkamer was gerenoveer. Die hele badkamer was gerenoveer. En wat is nog geen op wat zijn de kinderen is op de paf. Die taals het ons gekoop by CTM. En die bad het ons gekoop by Builders. En die plant het ons gekoop toe ons in Bali gewees het, nee. Ons was in Bali. So hy plant kom all the way from Indonesia. So julle kan sien hoe mooi lyk ons badkamer. En even sy toilet. Hoe kan jy nie van op my kinderen? 'n sagte baby. Wie het veel van aan de toilet bij mijn kinderen niet eens om te kakken met de maar niet van mij voor kakken maar. Hoe komt dat nou bij die mensen die dat doen met op bij om van pas en dat is respectvol om een video te maken waar ik bezig om te Maar ik was die mensen beloven gaan wel een video maken. Ja, die maakt een video maken aan mijn like of ze doen het maar ik niet op die toilet zit ik dat was normaal niet. Hoe kan je niet aan mensen tralala gaan maar ik zijn nog video's maken. Maar dat ruikie. So ek het gedink is veilig om in te kom. My kak ruik musiekie dan. Okay, ek sal jou los in vrede, nee. Oh, die stap, die zijn terug opgegaan.